Dag beste leerling. Voor de opdracht van vandaag gaan we eens kijken wie dat er het beste de kampplaats kent. We geven u zo dadelijk allemaal een puzzel en als je die puzzel hebt opgelost dan krijg je een schatkaart. En op die schatkaart staat aangeduid waar dat het lekkers verstopt zit vandaag. Dus los de puzzel op, kijk waar dat is en ga er naartoe en dan heb je weten. Veel succes en tot morgen. A great adventure is waiting for you ahead. Hurry onward, Lemmywinks, or you will soon be dead. The journey before you may be long and filled with woe, but you must escape the gay man's ass so your tale can be told. Lemmywinks, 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 Lemmywinks.